Sneeuwtjoen zich plomveehouder Riemer Dijkstra 4 lishinnen in zijn scoren. Vot had hij de NVWA bellen, die is jood delka met het biologische plomveebedrijf in de Lietse Jouwer dicht bij Dokkum. De plomveeboer hier in de Lietse Jouwer is bot ondien trots de situatie. Dit is de tweede keer in kwartier dat de vogelgriep is in zijn bedrijf. Hij wie krekt zo'n 6 weken weer begoen met zijn lishinnen. De goed 28.000 lishinnen worden jood vergast en mooi rommen. De boer is sabot ondien dat er net met u praten wil. In juni werd een milde variant van vogelgriep aangetroffen. Deze keer gaat het om een agressieve variant. Hoe het kind dat de vogelgriepje 2 keer uitbreken koe is nog net duidelijk. Dat zoeken wij nog uit. We zijn er druk mee bezig om te kijken wat er gebeurd kan zijn. Maar het is natuurlijk wel een gebied waar ook de laatste tijd veel watervogels zijn gestorven. Het is dus spietig van deze plomveehouder. Wat andere plomveehouders in Friesland hebben nou echt zwaar gemaakt matten, kan de NVWA nog net zitten. Ik heb op dit moment geen nieuwe verdenkingen binnengekregen. Dus ik weet niet of het weer terugkomt en waar het terugkomt. Maar de hele pluimveesector zit er bovenop en de NVWA zit er bovenop. Dus we doen er alles aan om te voorkomen dat de ziekte verder in Nederland voorkomt.